Ik kijk ernaar uit om gedurende deze paar dagen goede en constructieve gesprekken met u allen te kunnen voeren voor ons duurzaam contact kracht bij te zetten en onze koningsrijk-aangelegenheden binnen het forum van het interparlementaire koningsrijksoverleg aan te sterken. Het zal duidelijk zijn dat de belangrijkste gespreksthema's is het behandelen consensusrijkswetten COHO en RAF zullen zijn voor Aruba. Wat betekent deze rijkswetten voor de rechtsstaat, de zorg, de financiële sector, de economie, het onderwijs en de publieke sector van ieder land? Hoe zullen deze rijkswetten en hun gevolgen de democratische verhoudingen versterken of dan wel verzwakken? Voor wat Aruba betreft is het onderwerp dat ons dagelijks bezighoudt. De financiële uitdagingen waarmee Aruba kampt en de diverse pogingen die gedaan worden om tot een duurzame en gesaneerd overheidsfinanciën te komen, samen met een acceptabel begrotingstekort, zijn de belangrijkste uitdagingen. De stappen die genomen moeten worden zijn op politiek gebied niet altijd populair binnen een kleinschalige samenleving, maar deze zijn noodzakelijk voor de toekomst van Aruba. Momenteel kampt Aruba met een rijksfinancieel toezicht waar de normen die opgesteld zijn niet realistisch zijn, gezien Aruba nog ver zit van 2019 die de basis vormt voor de gestelde normen. Er is geen rekening gehouden met de gevolgen van Omicron aan het begin van 2020 en ook niet met de gevolgen van het conflict tussen Oekraïne en Rusland. Die hebben gezorgd voor hoge inflatie op Aruba en die de groep van 12,6% korting hard hebben getroffen. Wij hebben een beroep gedaan op hulp en niet op kwijtschelding. Hierbij dient de mogelijkheid te worden aangeboden om de bestaande Arubaanse leningen voor de pandemie ook te herfinancieren tegen een lage rente en voor een langere periode zoals de overige landen binnen het Koninkrijk, om zo snel mogelijk tot een duurzame overheidsfinanciën te komen. Zoals deze rijkswet nu aan ons is voorgelegd, is het in het nadeel van de Arubaanse bevolking, de financiële verbetering, de economie en de sociale welzijn van de Arubaanse bevolking. Het Arubaans parlement neemt haar taak in deze zeer serieus. Het ligt aan ons als volksvertegenwoordigers van elk der landen om die beslissingen te nemen. Dit gezegd te hebben, worden de staten geconfronteerd nu met 2 consensusrijkswetten waarin zij voornoemde rol niet herkennen. In de komende dagen hopen wij met u allen van gedachten te kunnen wisselen over de ingrijpende gevolgen die deze 2 consensusrijkswetten hebben op ons democratisch bestel en de duurzame relaties binnen het Koninkrijk. Indien deze in deze huidige vorm blijft, waarin wij ons niet in herkennen, deze toch worden goedgekeurd. Uitgangspunt van een gezonde democratie is dat de landen de mogelijkheid worden aangeboden om de vorm van de samenwerking te bepalen en waardoor een open en reëel overleg de inhoud hiervan samen te bepalen en waar weerzijdse respect het belangrijkste criterium vormt. Op deze wijze worden autonome bevoegdheden van de landen gerespecteerd en waar de kans op slagen voor wat betreft hervormingen verhoogd wordt. En waar dan er sprake is van een reële samenwerking binnen het Koninkrijk en die zal zorgen voor een duurzaam Koninkrijk conform de motie Rossen-Muller. De kans om die discussies te voeren wordt ons door het IPCO verleend. Laten wij van die kans dan ook gebruik maken.